Nou, welkom aan boord van Clipper Elbrich. Anno 1884. Dat is een oude dame. De Elbrich is dus 130 jaar oud en zit in kwarten de toeristische merk op. Nee, on deze Clipper is dat alle hutten haar eigen badkamer hebben. En er is een salon met een bar. Dijkstra had er betrouwen in dat er vraag is naar deze luxe. De meesten die gewoon alleen nog op vakantie gaan, die, of misschien maar aansluiten bij een internationaal gezelschap, die wordt steeds groter en daar mikken we vooral ook op met dit schip. Het is zien hierin dat er een nieuwe Clipper-tajek is onder de Brune Vloot. Dijkstra had goed verregen wat voor mensen er loeken wil. Als je mensen die van hotels komen, die zeggen oh, dat is krap. Maar mensen die op jachten zielen, die zeggen wat naar romte. Dus nou ja, daar zitten wij dan wat tussenin. Oorlier is Dijkstra met zijn vrouw en 4 voren dwaande west met de Elbrich. Met Hemelveert zullen de eerste gasten aan boord. Er valt dus nog wel wat werk te verzetten. Hut on the gong, echt. Dit kan nog correct even, maar dan hebben we net meer tijd verlengen. Nee.